voor. Ik ben wel daarna van een trap geslagen. Wacht, hè. Nee, dat was hard. Ik zag die zo tegen de bovenkant van dat raamje gaan. Dan pak ik zeg, oh, pak je. Ja, dat is het enige dat je doet hieruit. En ik zit er, oh, fuck. Ja, wacht. Dat is die hit. Ja, was mijn man schieten. En dan was ik ook niet. En ik kon naar hem en ik schiet. Ik had hem niet geraakt. Ik zeg, dat hit. Nee, ik zeg, oké, pap. Nee, maar met die laatste sleutel, ik klets hier wel vanaf van een trap af. Ja, ik hoorde het. En dan dacht ik, ja, naar boven kijken. Maar ik zat er gewoon. Ik zat direct niet eens geraakt. Nee, ik heb niks gevoeld. Ik zeg gewoon van die trap afgestormd. Ja, dat heb ik gezien. Die laatste stuk van die draai, dat was echt zo fuck. Ja. Ja, ik zag die in één keer op die kast in het midden liggen. Ik zeg, en nu maar, en ik zie een... Ja, en ik zeg nu spurten, hè. Ik zeg nu spurten, en ik ging die een trap af, hè. Maar die trap die ging gewoon veel te op. Ik ging fuck. Ik heb met een luidje zelf zo onderweg. Ja. Ja, en in één keer vlammen. Die was zo even heftig. Nee, maar die was wel cool nu. Ik snap het ook niet dat je me niet geraakt hebt. Hè. Nee, want ik heb voet geëend, maar... Ja, ik was rapsen. Ik zeg het, ze zijn zo snel gegaan dat men er heel er weer afgekomen is.
Ja. Ja, hier. En die heb ik onderweg nog opgeraapt en je hebt mij ook gemist, hè. Ik heb mijn launcher nog opgeraapt en heeft hem mij nog gemist, hè. Ja, nou was ik echt wel, zo snel ben ik hier lang niet meer geweest. Amai. Ja, ik kwam deur dat kot, ik zeg, what the fuck die sleutel? Ik zeg, ja, dan heb ik één mogelijkheid, hè. Lopen, hè.